Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er maatregelen komen om de crisis op te vangen. 30 april verwacht de regering van Curaçao tijdens een persconferentie te kunnen presenteren welke maatregelen zullen worden genomen om de effecten van stijgende productprijzen te verzachten. Dit als gevolg van de huidige geopolitieke situatie, namelijk de oorlog in het Midden-Oosten tussen Amerika en Iran. Dit heeft de energieprijzen wereldwijd beïnvloed. En de minister heeft onlangs een vergadering geleid van het crisisteam om deze situatie te bespreken en ook te kijken naar de prijzen die op onze markt zijn en die worden beïnvloed door deze situatie. De bedoeling is dat er een ministerraadvergadering daadwerkelijk besluiten worden genomen en dat op 30 april tijdens een persconferentie meer informatie zal worden gegeven over de maatregelen die Curaçao neemt. En Middelhof wijst erop dat Curaçao 100% van alle brandstof importeert en 87% van alle andere consumptiegoederen. Dus we worden flink geraakt als er wereldwijd hogere prijzen worden gerekend. Sinusta overlegt met Mambo Beach en dat overleg is goed gegaan. Dat heeft de taxiorganisatie laten weten. Er zijn namelijk concrete afspraken bereikt met Mambo Beach. Dit ging om een situatie waarbij de taxis geen toegang hadden tot het terrein. En nu zegt Sinusta dat er een overleg is geweest en dat er afspraken zijn gemaakt. Concrete afspraken en daar zijn ze blij mee. Dit houdt onder meer in dat er een aantal parkeerplaatsen beschikbaar worden gesteld waar taxichauffeurs binnen het terrein kunnen parkeren. Op haar beurt zal Sinusta in gesprek gaan met alle taxichauffeurs en ervoor zorgen dat haar leden zich houden aan de regels en het correcte gedrag vertonen dat Mambo Beach van alle chauffeurs verwacht. Illegale taxi opgepakt en dit was een voorbeeld van een situatie die niet in orde was. Duidelijk, bij Megapier in Otrabanda heeft de politie gisteren opgetreden tegen een illegale taxi. Ze troffen een voertuig aan met enkele toeristen erin. Die werden uit het voertuig gehaald en de documenten van het voertuig werden gecontroleerd. Daarbij bleek dat de man helemaal geen vergunning had voor het vervoeren van personen. Maar er was ook geen enkel document van zijn auto in orde. En dat heeft ertoe geleid dat de auto in beslag is genomen en afgevoerd. Politie gaat autobelasting controleren, dan weet u dat alvast. Vrijdag 1 mei begint de politie met gerichte controles op de betaling van motorrijtuigenbelasting voor dit jaar, voor 2026. Er zal worden gecontroleerd of alle voertuigen die gebruik maken van de openbare weg een geldige belastingkaart hebben of dat deze overeenkomst met het betreffende voertuig. Er zal nog niet worden gecontroleerd op de nieuwe nummerplaten, maar er zal wel strenger worden gekeken of alles in orde is. Onder meer of elke auto 2 nummerplaten heeft. U bent verplicht er een voor en achter te hebben. Veel boetes voor door rood rijden. Veel mensen doen dat en de politie heeft er nu op gecontroleerd. Dat vond gisteren plaats, die controle, op de Snipweg. En daar werden ter hoogte van de aldaar gelegen school alle voertuigen die door rood reden aangehouden. En bij die controle zijn er 30 boetes uitgedeeld. Kunt u nagaan hoeveel er door rood wordt geleden. Ook daar wordt op gecontroleerd. Winnaar Sustainable Awards zijn bekend. Nou, we hebben het er deze week uitgebreid over gehad. De Sustainable Awards werden gehouden in de centrale bank en studenten van de University of Curaçao presenteerden daar de plannen die ze hebben gemaakt met verschillende grote bedrijven hier op Curaçao. Het heeft allemaal met de duurzaamheid te maken en het is ook heel goed dat de studenten leren zichzelf op die manier te presenteren. Het project met MNO Vervat heeft grote winnaar geworden, maar veel studenten kregen ook nog aparte prijzen. En het was een mooie bijeenkomst om zichzelf te presenteren in de mooie aula van de centrale bank. Arubaanse en Curaçaose militairen oefenen samen. Dat is nu bekendgemaakt dat de Arubaanse en Curaçaose militairen van Carmel op Aruba oefenen met de mobiele eenheid van het Korps Politie Aruba. De oefeningen staan in het teken van de-escalerend optreden bij maatschappelijke onrust.
En daarmee worden Caribische militaire en veiligheidspartners voorbereid voor het optreden bij verstoringen van de openbare orde. Er werd geoefend, onder meer bij Marinierskazerne Savaneta. En er zal nog een paar dagen verder geoefend worden om op die manier voorbereid te zijn op eventuele onrust op de eilanden. Ik denk dat het goed is dat er wordt geoefend. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We hebben 2 interviews voor u over sport en allebei van 2 enthousiaste mensen. We beginnen met Ramiro Valentina. Hij legt uit wat het Koninkrijkstoernooi precies inhoudt. Dat van 29 april tot 1 mei wordt gehouden hier op Curaçao. En waarbij jongeren tegen elkaar sporten van Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Nederland. Het is een heel mooi project en Valentina is daarbij betrokken met zijn organisatie de Rise Above Barriers Foundation. Maar hij legt zelf precies uit wat het inhoudt. Meneer Ramiro Valentina, welkom. Fijn dat u er bent. We gaan het hebben over iets heel moois, het Koninkrijkstoernooi. En u zelf bent van de Rise Above Barriers Foundation. Ja. Wat is de Rise Above Barriers Foundation en wat is het Koninkrijkstoernooi? Goedemiddag, dankjewel voor de uitnodiging om hier in jullie programma te zijn. Rise Above Barriers Foundation is een stichting die we hebben opgericht 3 jaar geleden. Een stichting die gebruikt sport als middel om de jongeren op het goede pad te houden. En jongeren die geen kans krijgen, bijvoorbeeld die geen goede sporter zijn, toch een kans te geven door verschillende sporten, zoals voetbal, honkbal en kickboxing. Het is afkomstig van Nederland, alleen jij bepaalt wie je bent. Dat is een stichting die ze hebben in 2011, ongeveer 2012 opgericht. En toen de tijd hebben ze mij gevraagd om het hier op Curaçao op te richten om zulke jongeren de kans te geven. En toen heb ik het opgericht in 2014. En toen heette het AMI, Mimes Ibilogronang. En sinds 2023, want toen kwam corona en zo, dat mocht er niet gesport worden. En toen is het eventjes gestopt. En in 2023 hebben we mijn eigen stichting opgericht, wat staat voor Rise Above Barriers Foundation, om zulke jongeren te helpen en een kans te geven om te sporten. En sporten is een middel om die jongens op de goede pad te houden. Dat is de bedoeling achter de hele... En daar is sport natuurlijk prachtig voor. Ja, heel prachtig. Je leert de discipline, je leert te samenwerken en je leert dat het ook goed is om gezond te leven. In plaats van tot laat op straat te hangen. Ja, dat is de bedoeling, dat wij die jongens de discipline heel belangrijk aanbrengen. Dat in groepsverband dingen te doen en het zelfvertrouwen. Want heel veel van die jongens, doordat ze geen kans krijgen, bijvoorbeeld als ze een schoolteam maken, dan wordt deze jongen niet goed. Want alleen de beste jongens uitgekozen voor alles. En deze jongens krijgen de kans niet om mee te doen, bijvoorbeeld als een schoolteam. En bij ons kunnen ze ook, of mogen ze meedoen. En dan leren we dat bijvoorbeeld de honkbal, de voetbal, de kickboxing, maakt niet uit, vanaf basis. En het is niet belangrijk dat je het goed kan doen of je het wel beter kan doen, maar het is dat je mee mag doen aan dit soort sporten. Hoe oud zijn de jongens? Het is tussen 12 en 16, 17 jaar. En hoeveel doen er ongeveer mee? Op dit moment hebben we meer dan 100 kinderen die meedoen aan het stichting.
En dan komt er tussen 29 april en 1 mei een koninkrijkstoernooi. Dat vind ik heel mooi, want er komen jongeren uit Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint Maarten en Nederland samen hier op Curaçao. Ja, ik werd vorig jaar benaderd door Alleen Jij Bepaalt Wie Je Bent en Stichting Laureus. Om dat koninkrijkstoernooi hier te gaan organiseren in Curaçao. Met het sport voetbal en honkbal. En voor ons van Rise Above Barriers is het een grote eer om dat te mogen organiseren hier op Curaçao met dit soort jongeren. De jongeren die komen uit, zoals je net zei, Aruba, Bonaire, Sint Maarten, Nederland en Curaçao. En dan gaan ze tegen elkaar 3 dagen lang. Het gaat niet, voor mij, ik zeg het altijd, het gaat niet om het winnen. Het gaat om de ervaring die deze jongeren gaan meemaken de aankomende 3-4 dagen in Theodore Ballpark en Victory Place voor voetbal. Ik wens u heel veel succes. Ik vind het een heel mooi initiatief. Ik wens de jongeren ook heel veel succes. Winnen is niet het belangrijkste. Als Curaçao kan winnen is het natuurlijk mooi meegenomen. Ja. En succes met de verdere organisatie. Ja, dankjewel voor de uitnodiging. En als u tijd heeft, kunt u overlang iedere avond komen om te kijken. Het wordt iets moois voor deze kinderen. Bedankt. Dankjewel. Nou, de andere enthousiaste sporter is Remco Bicentini van de Fondation Bicentini. We hebben een WK voor kids op Curaçao, dat kan niemand zijn ontgaan. Allemaal in het kader van het WK voetbal dat later in Amerika, Canada en Mexico wordt gehouden. En de WK voor kids op Curaçao is afgelopen weekend geopend. We blikken even terug met Remco Bicentini en kijken vooruit wat er nu verder gaat gebeuren. Remco Bicentini, het toernooi is begonnen, georganiseerd door Fondation Bicentini. We hebben er eerder over gesproken, we hebben er vaker over gesproken, het WK voor kids hier op Curaçao. Hoe was de opening afgelopen weekend? Geweldig, moet ik zeggen, in één woord. Ja, ik had het zelf niet zo kunnen dromen, denk ik. Je hebt iets in de gedachten. Maar je moet je voorstellen dat alle 48 teams bij het fort verzamelden. Dat is een gigantisch binnenterrein. Zoveel, zei je. Ja, dat was echt... Ja, er kon niks meer bij. Die moet je georganiseerd in een lijn krijgen van 48 landen achter elkaar. Brassband ervoor. Nou, die kinderkopjes die waren allemaal heel zenuwachtig. En, want we gaan dan de brug over richting het Brionplein. En dat was wel geweldig. Maar ook de mensenmassa eromheen. Die waren veel mensen, hè? Ja, dat is gewoon... Ja, natuurlijk iedereen die in de stad is, die hoort iets, die ziet iets, die komt kijken. En ze begeleiden de teams, zeg maar, de landen over de brug naar het Brionplein. En het Brionplein hadden we het zo ingericht met grote schermen dat ze ons konden zien aankomen lopen, de kinderen aan konden zien lopen. En daar werden ze eigenlijk onthaald, Het heeft lang voorbereiding. Volgens mij is het dan moeilijk om 48 volksliederen ook achter elkaar te ik ken ze niet allemaal, moet ik heel eerlijk zeggen. Maar het is goed verlopen. Ja, het is fantastisch verlopen. Kijk, de kinderen, de kinderen, het is hun ding natuurlijk. En het wordt zo langzamerhand van hunzelf. Snap je? Ze zijn helemaal gecommenteerd met hun eigen land. Ze doen daar ook opdrachten voor. En, maar het voetbalspelletje, dat willen ze spelen. En de scholen, zijn die enthousiast nog steeds? Want ik kan me voorstellen dat het voor hun ook meer werk is dan het normale werk. En ze hebben het al druk. Zeggen ze wel eens van, moet dat allemaal nou? Of, kijk, weet je wel, als het met voetballen gepaard gaat. Het gaat natuurlijk niet alleen over de scholen. We hebben ook wijken en barrio's die meedoen. Maar weet je wat, het WK komt eraan. En dit is een aanloop naar een WK. En wij spelen die gewoon helemaal na, zoals ook het echte WK. Je moet je voorstellen, op school wordt ook denk ik bijna nergens anders over gepraat. Zo voel ik het, zo zeggen de leerkrachten ook, dat zeggen ze ook in de wijken. En ze hebben echt iets waar ze naartoe leven, week in, week uit. En dat bleek ook wel op afgelopen zondag toen we officieel met de groepsfasewedstrijden zijn begonnen in het ACBT-stadion. Dat is ons stadion, we hebben omgetoverd in 3 stadionnetjes, zeg maar. Amerikaanse, het Mexicaanse en het Canadese. En het Curaçao's natuurlijk. En daar zijn de eerste groepswedstrijden gespeeld. En dat is gewoon... En dat gaat nu de komende weken verder? Is het steeds in het weekend? Altijd op zondag. Dus we hebben nu de opening gehad op 19 april, afgelopen zondag. Nu aankomende zondag spelen we het tweede gedeelte van de groepsfasewedstrijden. Dus dan zijn einde van de dag ook de winnaars bekend. De nummers 1 en 2 en de beste nummers 3. Of de beste 8 nummers 3's van elke pool. Ja, en dan ga je in mei, 17 mei weer verder met de knock-out fases. Maar je ziet al, ik zeg altijd zo, en dat weten ze ook, meedoen is belangrijker als winnen. Maar als je ziet hoe ze de wedstrijden aanvliegen, de weg ernaartoe op de tribunes, sfeervol gekleed in het land waarvoor ze uitkomen.
Ja, dat is geweldig. Ja. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. De verdwijningen vormen een ernstige uitdaging voor Mexico. Dat heeft de hoge commissaris voor de mensenrechten van de VN gezegd. Hij noemt het een open wond dat er zoveel mensen zijn verdwenen. En het behoort volgens hem tot de grootste uitdaging voor de Mexicaanse staat. Dat zei Volker Turk. Hij is de hoge commissaris van de VN voor de mensenrechten. Hij sprak 4 dagen met verschillende autoriteiten in Mexico, waaronder de president Claudia Sheinbaum en met familieleden van vermiste personen en mensenrechtenorganisaties. De VN hoge commissaris benadrukte dat volgens officiële cijfers er in Mexico meer dan 130.000 vermiste personen zijn, waarmee de meeste gevallen zich in de afgelopen 2 decennia hebben voorgedaan te midden van geweld dat verband houdt met drugshandel. En de VN-commissaris gaf aan dat Mexico beschikt over een juridisch kader met groot potentieel op dit gebied, maar benadrukte dat de zoekmechanismen en de forensische identificatieprocessen moeten worden versterkt. Hij noemde het een crisis en een open wond. En de president van Mexico heeft aangegeven dat ze daadwerkelijk aan de slag gaat met de verschillende conclusies van de VN-commissaris. Maar 130.000 is een enorm aantal. Wij zijn tot het einde gekomen van Extra Journaal en we zijn er morgen weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens.